Nous allons parler du TTIP. CETA et TISA. Est-ce que quelqu'un a une idée de quoi il s'agit? Des champignons. Non, pas des champignons, pas d'autres. Pas de fromage. Des clubs de foot? Non plus. CETA, het handelsverdrag dat de Europese Unie, de Europese Commissie aan het onderhandelen is met Canada, en TTIP, het handelsverdrag dat de Europese Commissie onderhandelt met de Verenigde Staten. La question qui se pose, c'est pourquoi est-ce que l'Europe négocie des accords de libre-échange avec d'autres pays dans le monde? Et là, il y a deux versions de l'histoire. Il y a la version officielle, qui est défendue par à la fois les négociateurs européens, par la Commission européenne, mais aussi par la plupart des gouvernements nationaux européens. Si on négocie aujourd'hui des accords de libre-échange, c'est dans le but à la fois de relancer la croissance économique et de relancer l'emploi. Et leur recette magique, c'est la suivante, c'est de dire, ben voilà, si demain on aide des entreprises européennes à exporter davantage grâce à des traités de libre-échange vers les États-Unis, le Canada et toute une série d'autres pays, eh bien vous allez voir que les exportations européennes vont servir de locomotive pour tirer à la hausse à la fois le profit des entreprises, mais aussi la création d'emplois et la confiance des investisseurs. Malheureusement, dès qu'on gratte un petit peu les logiques qui sont réellement derrière les accords de libre-échange, on se rend compte que leur croisière fantastique, eh bien, ça s'apparente vachement à monter sur un gros navire qui ressemble étrangement au Titanic. Wat is hier aan de hand? Ja, we zijn al ruim 2 jaar aan het vechten tegen deze handelsakkoorden. En gedurende een even lange tijd worden we door de bedrijfswereld, door voorstanders van TTIP weggezet als angsthazen, bangmakers. We zijn tegen vrijhandelsakkoorden. We zijn tegen Amerika. Het is niet op rationele feiten gebaseerd. Terwijl waar we aan voorbij gaan is eigenlijk de bezorgdheid van de burger. We zijn bezorgd omdat we vinden dat onder andere de democratie, consumentenbescherming, milieu, volksgezondheid, dit allemaal in gevaar gebracht wordt door deze akkoorden. Alors pourquoi est-ce que signer des accords de libre-échange, ça s'apparente à monter sur le Titanic? Eh bien, premier argument, il faut savoir que les projets de libre-échange, ce ne sont pas les hommes et femmes politiques qu'on a élus qui en ont eu l'idée, mais ces projets-là, ils naissent toujours au sein de sociétés multinationales, donc des firmes privées, européennes, canadiennes, américaines, etc., etc. Ces firmes-là, elles se mettent ensemble dans des groupes de pression, des lobbies, pour dire au monde politique, notamment européen, faites-nous des accords de libre-échange, nous, on veut que vous fassiez des accords de libre-échange. Or, les multinationales, on le sait aujourd'hui, que ce soit dans la manière dont elles traitent l'environnement, l'impôt sur les sociétés ou leurs travailleurs, ce ne sont pas des enfants de cœur, et ce ne sont pas des gens, enfin en tout cas des institutions, qui dans leur pratique quotidienne défendent vraiment l'intérêt général. Het is duidelijk inderdaad dat er meer aan de hand is dan louter verdragen die zoeken de handelsbetrekkingen tussen 2 of meerdere landen een beetje vlotter te laten verlopen. Door bijvoorbeeld het afbouwen van douanetarieven of door het versimpelen van procedures aan de buitengrenzen en dergelijke zaken meer. Blijkbaar is vrijhandel meer een soort van maatschappelijk project dat alle wetgeving, regelgeving, sociale verworvenheden, milieumaatregelen, alles wat dat ook maar enigszins regulatief is in de maatschappij, wenst te toetsen aan de standaard van de winsten en de belangen van grote investeerders. We zien inderdaad dat de Verenigde Staten op dit moment bezig is met op wereldschaal, laten we zeggen, quasi-continentale handelsverdragen af te sluiten. De Verenigde Staten, zoals we allemaal weten, zijn ten opzichte van een aantal andere grote opkomende industrieën, zoals China, Brazilië, Indië, een beetje op hun retour. En het is overduidelijk dat zij door het gezamenlijk vastleggen van mechanismes van normen, standaarden en internationale economische regelgeving, dat zij hun hegemonische positie zoeken te consolideren. Er wordt ons in dat verband altijd op gewezen dat vrijhandel en vrede met elkaar verbonden zijn. En we kijken dan naar de geschiedenis van de Europese Unie, die inderdaad na de Tweede Wereldoorlog gesticht is met het oog op het versterken van de economische banden tussen de verschillende Europese landen om zoiets als de Eerste en de Tweede Wereldoorlog te vermijden. Maar helaas zien we even dikwijls dat vrijhandel en oorlog met elkaar verbonden zijn. Herinner u bijvoorbeeld de afsluiting van het NAFTA-akkoord tussen Mexico en de Verenigde Staten in de jaren 90, de directe aanleiding voor de Zapatistische opstand.
Of recenter en dichter bij huis, het Oekraïens-Russische conflict, dat een direct gevolg is van de afsluiting van het handelsverdrag tussen de Oekraïne en de Europese Unie. Een handelsverdrag dat trouwens aan bedrijven zoals Monsanto ruim baan gaf om haar in Europa verboden proefvelden met genetisch gemanipuleerde organismen op een grote schaal te ontwikkelen.